Dit soort mesjes bestel je voor 3-4 euro op een Chinese website. Dit is vrij verkrijgbaar? Dit is vrij verkrijgbaar. Dit kun je gewoon bij de dumpshop kopen. Als je die in je krijgt, geloof me, de kans is klein dat je dat gaat overleven. Ja, het is niet normaal dat een jochie van 14 met een machette in zijn broek rondloopt. Ja. Dit is de Tele YouTube Show en vandaag gaan we het hebben over iets dat best wel in het nieuws is de afgelopen tijd. Messen. De laatste tijd vinden er veel steekincidenten plaats onder jongeren. Het lijkt een trend en het lijkt tevens te maken te hebben met zogeheten drillrap. Ik praat erover met tv-maker Danny Goossen en messenverzamelaar Henk Hakvoort. Jongens, welkom. Danny, om met jou te beginnen allereerst. Jij komt deze week met een nieuwe serie. Ja, Danny op straat. Waar gaat die precies over? Nou, het gaat over problemen in de samenleving. Hè. Het kan verschillend zijn. Deze week beginnen we met messen en steekincidenten. Mm-hmm. Heeft drillrap hier wat mee te maken? Maar het kan ook met armoede te maken hebben, overlast jongeren, drugsproblematiek in bepaalde wijken. Ja, ja. Dat soort thema's. En deze week gaat het over messen, steekincidenten. Ja. Hoe denk jij dat het komt dat er zoveel steekincidenten zijn de laatste tijd waar jongeren bij betrokken zijn? Ja, dan is het natuurlijk heel makkelijk te zeggen dat het allemaal te maken heeft met de drillrap. Maar als je die jongeren uit de scene spreekt en op straat en op social media kijkt, dan heeft dat toch wel een bepaalde invloed op het gedrag van jongeren. Want dat komt overgewaaid vanuit Amerika en Engeland. Kan je even uitleggen wat drillrap precies is? Ik moest me ook in verdiepen, want ik wist ook niet wat het was. Ik kende de normale rap, of de gangster rap, hoe je het ook wil noemen. Maar dit gaat echt heel snel. En heel veel jongeren rappen over, zeggen ze allemaal althans, over problemen waar ze mee te kampen hebben. En ze laten ook vaak dit soort messen zien. En heel veel steken. En ik ga je steken. En als ik je tegenkom, dan steek je lek. En als je in mijn wijk komt, dan ga je eraan. En ze laten ook wapens zien. Ja. Voornamelijk messen. In Engeland is dat echt een heel groot probleem. Heel veel steekincidenten. Heel veel doden ook eigenlijk. In Nederland hebben we dat ook. Het is bijna elke week. Onder jonge jongens. Hè. We hebben het niet over oudere mensen. Maar het gaat echt. Ik sprak een politieagent en hij zei, dit is echt een groot probleem. Jongeren vanaf 10 jaar beginnen al met een mes rond te lopen. Ja, want ik heb wat videoclips gekeken, wat dan valt onder drillrap. En dan zie je inderdaad jongens van 13, 14 jaar in groepen met allemaal messen staan. Ja, dat schijnt op sommige plekken of sommige wijken normaal te zijn. Ja, het is ook een beetje inderdaad wijk tegen wijk of zo? Of heeft dat er ook iets mee te maken? De jongens die ik, waar ik terecht kwam, en dat is in Groningen. Je zou verwachten dat Groningen een ander soort problemen heeft. Ja. Maar het was een probleem tussen inderdaad twee postcode zou je kunnen zeggen, 43, ik wist niet wat 43 was. Laat ik echt horen dat het om een postcode ging. Twee buurten tegen elkaar. Ja. Dan zou je kunnen afvragen van, wat is nou zo erg dat je per se elkaar moet uitdagen en met messen? Maar schijnbaar zit het heel goed daar. Ja. Nou heb jij een teasertje online gegooid met een 14-jarige jongen die daarin ook een mes draagt. Daar gaan we even naar kijken. Loop je met zo'n ding rond? Ja. Hoe oud ben jij? 14. 14 jaar? Ja. Maar even serieus, hoe kom je aan zo'n ding? Bij de winkel. Hey, what the fuck heb je van? Nee, joh. Maar jij loopt ermee rond hier? Ja. En waarom? Protect. Protect. Ja. Van wie dan? Voor ops. Voor wie? Ops, wat is dat? Vijanden. Vijanden. Maar wie zijn de vijanden dan? Die drie, die horen zijn. Wat zou je doen als je ze tegenkomt? Als er geen kop, dan was het. Zou je echt deze gebruiken? Ja. Sst, mag je niet zeggen? Wat is dat? Op, je wordt niet gevecht. Waka, boy! Ik zou ook niet. Dit is bizar, zo'n mes. Ja, dit is, je zegt het zelf, dit is echt bizar natuurlijk. Ja. Maar die jongen wordt nu ook gezocht, begreep ik, door de politie naar aanleiding van deze teaser? Of? Ja, schijnbaar. Maar goed, je kunt je afvragen, wat was de politie op dat moment? Hè? Ik bedoel, dit soort jongens lopen al een hele tijd met messen rond. Hoe komen dit soort jongens op je over? Ja, ik moet wel een beetje lachen om ze. Je denkt van, ha, nu. Ik denk van, ja, het zijn. Het is ook Nederland, weet je wel? We zijn hier niet in New York. Nee, precies. Later zegt dus iemand, hij was 13 en ik zeg, joh, maar je bent 13, moet je niet knikkeren of zo? Hij zegt, nee, als iemand wijs doet, steek ik hem neer. Dan denk ik van, hij zegt van, ja, ik zeg maar, dat, je weet je wel de gevolgen. Hij zegt, maar ik wil geen L op mijn voorhoofd, dus L van loser. Dus hij wil niet rondlopen als een lafaard, of hij wil niet gezien worden als een lafaard, maar hij wil een V van winnaar op zijn voorhoofd hebben. Ja. Dus dan maar iemand neersteken, zonder, denk ik, te weten wat de gevolgen is. Want zo'n jonge jongen,
die denkt echt niet verder na dan 3 seconden later. Nee. Ja, nu doen ze niks. Maar als iemand van 4-3 komt en iemand zegt, hey, dat hebben die klootzakken. Wie gaat het doen? Wie gaat het doen? Echt wel dat iemand opstaat. En het gebeurt, hè? Want er zijn veel steekincidenten de afgelopen, 6-7 maanden. Ja, maar we zeggen steekincidenten, vallen doden, bedoel je. Jongens die dood worden gestoken. Een steekincident is voor mij gewoon iemand die wordt neergestoken en die overleeft het. Maar heel veel doden. Ja. En dat zijn allemaal jonge jongens van 13, 14 jaar. Hé, Henk? Ook welkom. Jij bent messenverzamelaar. Ja, klopt. Henk Hakvoort. Goede naam ook om messen te verzamelen, denk ik zo. Oké. Toch? Ik heb de relatie nooit gelegd, maar nee, oké. Hoe kijk jij aan tegen de incidenten, de problematiek van de laatste tijd? Ja, het is natuurlijk heel erg in het nieuws, dus daardoor wordt het bekender. Nou is dit al van alle tijden. Ik kan me herinneren dat ik als 20-jarige in Amersfoort ging stappen. En dat ik ook 3 messengevechten zag die avond. En dan praat je over 40 jaar geleden. Mm-hmm. Ook jochies van 13 met kerels van 30. Ook messengevechten. Maar het is wel dus het is wel van alle tijden. Alleen het afgelopen jaar dat er meer... het is nu meer in het nieuws. En misschien komt het ook vaker voor. Hè? Maar dat kan ik niet beoordelen natuurlijk. Want ik weet niet in hoeverre het in het verleden uit het nieuws werd gehouden. Maar ik maak me er wel zorgen over. Schrikt als je dit ziet? Ja, daar schrik je van. Ja, het is niet normaal dat een jochie van 14 of 13 met een machette in zijn broek rondloopt. Ja. Dat is gewoon niet normaal. Nou wil de politiek eventueel het verbod op messen uitbreiden. Volgens mij mag je nu geen stiletto's, geen vlindermessen, maar willen ze eventueel kijken van, wat kunnen we nog meer doen om dit te bestrijden. Hoe kijk jij daar tegenaan? Nou ben ik zelf niet meteen voor een messenverbod. Ik ben erop tegen dat jochies van 13, 14 met dat soort messen op zak lopen, want dat heeft geen enkele zin. Tenzij je het bos ingaat om een hut te bouwen. Dan heb je zo'n machette nodig. Dan ben je lekker bezig in de buitenlucht. Maar een messenverbod treft ook mensen die gewoon met de verzameling bezig zijn. Snap ik. En daar wringt de schoen voor mij. Snap ik. Maar die gozer van 14 die jij hebt in je video, Danny. Die heeft een soort... Ja, wat is dat? Is dat een machette? Een machette. Dat is zo'n soort. Ja, dat is een behoorlijk ding. Dit werkt. En dit kan die gewoon legaal... Dit kan hij legaal kopen. Nou, hij mag het niet kopen. Je moet 18 jaar zijn. Snap ik, maar een neef, een broer. Dus als dat verbod uitgebreid wordt, eventueel, dan kan hij hem niet kopen. Dat verbod dekt al dat hij het niet kan kopen. Hoe moeilijker je het maakt, hoe kleiner de kans is dat de jongeren eraan komen natuurlijk. Ja, werken gaat het niet. Want dit soort mesjes bestel je voor 3-4 euro op een Chinese website. Ja. 3-4 euro inclusief de verzendkosten. Ja. Ben jij eigenlijk voor een verbod, Danny? Of hoe zit jij erin? Ja, dat heb je natuurlijk met alles. Ook met het vuurwerk. Als je het gaat verbieden, er ontstaat natuurlijk wel een illegaal handel. Al denk ik van ja, dan moeten we dat maar gaan zien of dat echt zo is of niet. Het gaat niet alleen om dit soort mesjes, hè? Want... Ik sprak een andere jongen en hij zegt, ja, sommige jongens lopen naar de Action even. Of naar de Blokker en die kopen daar ook een mes. Dus gewoon een keukenmesje? Ja. Een aardappelschilmesje of een keukenmesje? Alles, ja. Ik heb een andere jongen, ook in Groningen, die komt in de uitzending. En die heeft ook zo'n keukenmes bij zich. Anders, maar het is wel een mes. En als je die in je krijgt, geloof me, de kans is klein dat je dat gaat overleven. En dat klinkt misschien een beetje paradoxaal, hè? Maar misschien kunnen ze dan nog beter met een machette rondlopen dan met zo'n keukenmes. Want zo'n keukenmes is veel effectiever. Ja. Als je echt iemand dood wil hebben, dan zou je een keukenmes moeten gebruiken. Ik denk niet dat we dit moeten uitzenden, Jeroen. Nee, maar dat denk ik ook niet. Ik zat al te denken van dat moet eruit geknipt worden. Het is wel zo. Het is wel zo. Ja. Hey, Henk, jij verzamelt messen. Ja. Wat vind je daar zo leuk aan? Vakmanschap, historie, dat soort zaken. Wat heb je allemaal? Kan je even laten zien, waar ben je nou toe? Ik heb nu heel andere messen eigenlijk meegenomen dan die ik eigenlijk verzamel, hoor. Oh, lekker is dat. Hoeveel wapens hebt u of hoeveel messen hebt u thuis? Ik heb meer dan 800 messen thuis. Maar ik heb expres bijvoorbeeld wat mesjes meegenomen... die je heel makkelijk in de dump of via Chinese websites kunt bestellen. Dit soort mesjes kun je daar gewoon kopen. En die zijn echt wel gevaarlijk. Ja. Die hebben behoorlijk penetrerend. En als jij boven de 18 bent, er is geen enkele controle, er wordt niet gevraagd... Ja, natuurlijk wordt er niet gevraagd, waar ga je dat voor gebruiken? Nee, je krijgt het gewoon mee. Je krijgt het gewoon mee. Soortgelijke mesjes kun je voor 6, 7, 8 euro kopen bij de Hornbach, bijvoorbeeld. Is dit ook niet het probleem? Dit zijn hele lage bedragen. Dat is wel een probleem. Is Dit is een bushcraftmesje, maar je kan het als een dolk gebruiken. Volgens mij heb je ook iets meegenomen om iets te laten zien in de wetgeving, toch? Ja, nou de wetgeving zit wel krom in elkaar.
Hè, bijvoorbeeld, ik heb hier twee mesjes meegenomen. Die zijn niet van mezelf. Maar het zijn eigenlijk twee identieke mesjes van hetzelfde merk. Hetzelfde model. Alleen, daar zit dan een verschilletje in. Deze is legaal. Oké. Okay. En deze is illegaal. Waarom? Deze is automatisch, zoals het heet. Op het moment dat ik op een knopje druk, slaat de veer hem naar buiten. Een automatisch mes? Een automatisch mes. Ja. En dit mes bijvoorbeeld werkt ook met een veer. Alleen de eerste aanzet moet je met je vinger doen. En daarna neemt de veer het over, maar die is net zo snel. Deze is volkomen legaal, mag ik gewoon mee op zak lopen. En die is illegaal. Dus dat is best wel... Dus het zit al wel een beetje gek in elkaar? Het zit al wel een beetje gek in elkaar. Okay. Maar deze mag je gewoon op zak hebben, in principe? Ja. Hetzelfde met bijvoorbeeld deze. Het zijn allebei vouwmessen. Ja. Dit is een gigantisch groot mes. Ja. Is nog net legaal. Dat valt binnen de grens van 28 centimeter. Dit is legaal? Dit is legaal. Om op zak te hebben? Dit is legaal om op zak te hebben. Dit mag ik gewoon op zak hebben. Deze is een stukje kleiner. Ja. Zoals je ziet. Ja. Hetzelfde model, hetzelfde merk. Deze is illegaal. Waarom? Deze heeft weer een veer. Maar als je zo'n ding bij je op zak hebt en de politie die fouilleert je en ze vinden hem, hier hebben we het dus over. Ja. Dan zeggen ze van, oké, nou ja, loop maar door. Ja, ze kunnen vragen van waarom heb je die op zak? Nou, ik schilder 3 keer per dag mijn appeltje mee. En als het niet in een uitgaanscentrum is waar een algemene verordening van kracht is dat ik het niet mag, dan mag ik hem gewoon meenemen. Dan hebben ze geen enkele reden om mij staande te houden of het mes in te nemen. En vind je dat gek of niet gek, die wetgeving? Ik vind dat vrij ruim. Nou, ik vind dat op zich niet gek, want er zijn heel veel mensen die hebben voor hun werk een mes bij zich. Daar vergis je in. Maar wat dan? Echt maar duizenden mensen. Wat voor beroepen hebben we dan? Nou, bijvoorbeeld zonwering, het snijden van banden. Mensen die in een fabriek werken, die tie rips, die verpakkingen moeten snijden. Er zijn echt duizenden mensen die hebben gewoon dagelijks een mes in gebruik. Ja. Dat soort zaken. Ja. Zelfs bij de kruidvat en de supermarkten lopen de mensen met een mesje op zak. Ja, een Stanleymes. Een Stanleymes is gemeen, hè? Daar kun je iemand echt... Ja. Oh, dat mochten we niet. Nee. Geen. Had hij weer tips geven. Ja. Hey, nou heb jij hier ook, hoe heet dat, machettes, toch? Ja, daar staat er daar. Die jongen ook. Dit is er één. Dat is een machette. Dit vind ik een gigantisch ding. Ja. Als je hem even beter houdt. Dit is vrij verkrijgbaar. Dit is vrij verkrijgbaar? Dit is vrij verkrijgbaar. Dit kun je gewoon bij de dumpshop kopen. Of bij een lege dump. En dat kost je 3 tientjes. 30 euro voor, 30 euro voor zo'n machete. Voor dit ding? Ja. Want dit ziet er voor mij zo gevaarlijk uit. Ja. Nou, dit is natuurlijk bedoeld voor zaken als bushcraft. Hè, dat je takken, boompjes, dat soort dingen mee kan hakken. Maar ja, we leven in Nederland. Daar is voor bedoeld. We leven ook niet in de jungle. En er zijn dan mensen die dat leuk vinden om te verzamelen. En dat aan de muur hangen, gekruist, kruislinks. Die vinden dat mooi, of in een standaard te zetten. Ja. Maar goed, als jongeren ermee rond gaan lopen, dat is niet goed, natuurlijk. Maar wat weegt nou zwaarder eigenlijk? Want u bent tegen een verbod. Wat weegt nou zwaarder? Dat mensen vrijheid hebben om met zo'n mes te lopen? Of die ouders die continu hun zoon verliezen? Omdat er een paar van die gekken rondlopen met messen? Dat vind ik een hele moeilijke vraag. Daar weet ik zo het antwoord niet op. Maar persoonlijke vrijheid vind ik wel heel belangrijk. He, dat ik als verzamelaar het recht heb om zoiets te kopen. Ik ga er niet meer rondlopen. Wat is dan de oplossing? Ja, dat is heel moeilijk, maar ik denk educatie, voorlichting, educatie. Op school. En juist misschien wel kinderen vroeg vertrouwd maken met het idee van dat een mes een gereedschap is. Dat snap ik, dat is misschien onder de 10, maar dan op een gegeven moment zijn ze 14, 15, gaan ze naar YouTube en dan gaan ze hun favoriete rapper luisteren. En die zeggen juist, joh, je kan hier veel andere dingen mee doen. Ze luisteren eerder daarnaar dan naar een docent, denk ik, toch? Dat kan, maar ik zou graag willen weten om wat voor percentage het van de jongeren het gaat. Praten we over tientallen, over honderden, duizenden, tienduizenden? Maar is niet elk steekincident 1 te veel gewoon? Elk steekincident is er 1 te veel, ben ik helemaal met je eens. Dus het maakt niet uit hoeveel jongens met messen lopen. Het gaat erom dat... Maar we praten over tienduizenden mensen die je in hun vrijheid inperkt. Jongens, bedankt voor jullie komst. We moeten afsluiten. Danny, laatste vraag voor jou. Je serie, waar en hoe is het te zien? NPO 2, elke donderdag om rond 9:10, 15 weken lang. En waarschijnlijk ook op internet ergens. Oké, gewoon op NPO Start uitzending is zoiets. Ja. Oké, kijk dat vooral, zou ik zeggen. Jongens, heel erg bedankt voor jullie komst.
Henk, zet nog eventjes wat weg. Bedankt voor het kijken. Laat even weten in de comments wat jij vindt van drillrap, messen en alles wat er op dit moment speelt onder jongeren. En dan zie ik jullie een volgende keer. Doei!